Een grote stroomstoring in Woerden. Rond het einde van de middag zaten 132 bedrijven zonder stroom. En daarbij zaten kinderdagverblijven, bouwbedrijven, maar ook een groot vergadercentrum. De stroom in het hele gebied is uitgevallen en dat wij nu ongeveer 3 kwartier geen elektra meer hebben. De gasten werden uit voorzorg naar een andere locatie gestuurd. Het pand werd namelijk al snel donker en koud. We zijn nu hebben besloten om in ieder geval nu voordat het donker wordt het pand te ontruimen. Dat op een gegeven moment het ook koud wordt en de noodverlichting, op een gegeven moment de batterij van de noodverlichting opgaat. En ook van de brandmeld- en ontruimingsinstallatie. En toch sfeervolle lampjes neergezet. Ja, toch iets om het wat gezelliger te maken. Hoe lang de stroomstoring gaat duren, dat is nog even onbekend. Eén ding is wel duidelijk, ook op onze redactie, is het behelpen.